Ophef over terras Brownies en Downies. Het is vandaag 14 april. Dit is het Pelemaasjournaal. Brownies en Downies Venray is er klaar mee. Ze hebben 1,5 jaar na aanvraag van een terrasvergunning nog steeds geen toestemming om een terras voor op het plein te voeren. Mark Dekkers, eigenaar van de horecazaak Brownies en Downies, plaatste dit weekend een bericht op Facebook waarin hij zijn frustraties uitte over het feit dat hij nog steeds geen vergunning heeft voor het plaatsen van een pleinterras. Dekkers ontving enorm veel steun en het bericht is inmiddels al meer dan 150.000 keer bekeken. Brownies en Downies is inmiddels al 1,5 jaar in conflict met de gemeente. Zij hebben nog steeds geen toestemming om een aantal dagen per week een terras tegenover de zaak te hebben staan. En daarom is Dekkers nu in actie gekomen. En we hebben gezegd na 1,5 jaar lang op goede voet te discussiëren met de gemeente dat het nu is afgelopen. Het mooie weer komt eraan. Ja, we kunnen het niet meer leiden om geen terras te voeren. Waarom mogen jullie geen terras daarvoor voeren? Ja, daar weet eigenlijk niemand. In oktober 2013 hebben wij mondeling toezegging gekregen om terras te mogen exploiteren. Dat zou geen enkel probleem zijn. Wij hebben ook terras geëxploiteerd. Totdat er in mei 2014 de gemeente had bedacht dat het niet verantwoord was dat mensen met een verstandelijke beperking de weg overstaken. Ja, dat kan natuurlijk niet, want dat is in strijd met onze grondwet, hè, dus discriminatie op doelgroep. Dat hebben wij direct aangegeven bij de gemeente. Hebben we ook aangegeven dat we aangifte zouden doen op het moment dat ze dit voort zouden zetten. Nou, de burgemeester vond het ook belachelijk, heeft het zo goed als vrijwel direct teruggedraaid. En heeft op dat moment een tijdelijke ontheffing aan ons gegeven om toch ons terras te kunnen exploiteren. Maar de tijdelijke ontheffing die de burgemeester heeft gegeven is behoorlijk omslachtig voor Brownies en Downies. Bijna iedere dag moet het terras weer naar een andere plek worden gesjouwd door de medewerkers. Op maandag mogen wij voor de VVV staan. Die toestemming komt ook niet vanuit de gemeente. De VVV heeft gezegd van nou ja, wij dragen jullie een warm hart toe. Kom maar voor onze zaak staan als het nergens anders kan. Dus uiteindelijk heeft de gemeente daaraan toegegeven. Dan mogen wij op dinsdag en woensdag en bij uitzondering op donderdag mogen wij eigenlijk hier aan de overkant. Dan mogen we op vrijdag en zaterdag moeten we helemaal naar de andere kant van het plein. Plomp verloren moeten ze echt honderden meter slopen. En dan op zondag, als er geen evenementen zijn, mogen we voor de zaak. Maar anders moeten we toch weer helemaal naar de andere kant van het plein. En vervolgens moeten we dan alles weer terugsjouwen naar hier op maandag. Het feit dat de toestemming er nog niet is, heeft volgens wethouder Ike Busser alles met de komst van de minimarkt op vrijdag en zaterdag te maken. Brownies en Downies geeft echter aan als steun van deze ondernemers van de minimarkt te hebben. Zij willen best een paar meter verderop gaan staan. Ja, meneer Dekkers heeft inderdaad zelf met de mensen van de minimarkt gesproken en die zeggen dat ze die bereidheid hebben. Maar als het dan gaat om daadwerkelijk schuiven en wie welk plekje krijgt, ja, dan heeft iedereen daar zo zijn eigen wensen in en eisen in. Ja, en daar moet dan een nieuwe vergunning voor gemaakt worden, dus we moeten er wel uit zijn met die mensen. Maar waarom duurt het zo lang? Dat duurt inderdaad lang, dat geef ik ook graag toe, want ja, daar moet natuurlijk wel een heleboel gebeuren. Al die ondernemers, daar moet mee gesproken worden. Er zijn ondernemers bij die maar 1 keer in de week hier zijn of 2 keer in de week hier zijn. Ja, die moeten dan afspraken mee gemaakt worden. Ja, dat moet allemaal uitkomen, iedereen moet er even over nadenken. Dat leidt er vaak toe dat iemand weer 1 plekje opschuift en dat heeft een gevolg voor alle anderen. En zo begint het hele circus opnieuw. Maar er is hoop, want zeer binnenkort gaat de gemeente in gesprek met de betrokken ondernemers en Brownies en Downies. We gaan maandagavond een voorstel presenteren waarvan wij denken dat het een oplossing voor iedereen kan zijn. Maar dan nog, iedereen gaat over zijn eigen plekje. En ja, de mensen moeten een nieuwe vergunning krijgen. En als ze dan tegen elkaars vergunning bezwaar gaan maken omdat er iemand op het plekje staat wat zij graag willen hebben, dan zijn de problemen nog niet opgelost. Dus laten we eens even wachten op maandag. Wij denken dat we een goed voorstel hebben. Nou, als alle partijen daarmee instemmen, dan kunnen we al heel snel die situatie creëren. Hier wil Brownies en Downies echter niet op wachten. Dekkers heeft besloten om per direct zijn terras voor de zaak te gaan plaatsen. Ondanks dat de gemeente heeft gezegd dat wij geen toestemming hebben om het terras te plaatsen tegenover de zaak, gaan we het wel doen. Als wij daar een boete voor krijgen, dan is dat zo, dan zullen we die betalen. Maar we gaan wel het terras neerzetten, want op dit moment kost het gewoon elke dag heel veel geld. Want er zit niemand op het terras, maar ja, je moet toch de mensen wel inzetten voor het geval dat er wel iemand gaat zitten. Dus ja, dan gaan we wel omzet draaien en dan betalen we de boete daar wel van. Riskeert hij nu een boete? Nou, laat ik zo zeggen, ik zou een dringend beroep willen doen op meneer Dekkers
dat hij gewoon wacht tot maandag, want dan hebben we het gesprek. En als we daaruit zijn, dan heel vlug daarna zouden we die situatie al kunnen creëren. Dus waarom zouden we elkaar op dit laatste moment, in dat laatste stukje nog gaan plagen? Ik zou zeggen, wacht heel even tot maandag, heb even geduld en dan komt het helemaal goed. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. Donderdag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het vrijwel onbewolkt en daalt de temperatuur tot zo'n 6 graden. Morgen overdag is het stralend zonnig weer. Er is hooguit een beetje sluierbewolking. In de loop van de middag wordt het zo'n 24 graden. Hartelijk dank voor het kijken en tot het volgende journaal.